100 shots uit Sorted Festival, 1,2 inch. We gaan hem eens openmaken. We hebben hem zojuist al doorgelond. Ja, we hebben vanavond een stookavond, dus je hoort misschien wat knallen op de achtergrond. Haalde de kiks met Ruud. Kunnen we kijken wat op de zijkant staat. Hebben ze met 4 vastgemaakt. Ja, allemaal Ruud. Kijk eens. Dove of Love en de Vlaamse leeuw. Dat maakt samen een 100 shots blokje. Apart is wel, je hebt hier 1 hoofdlont. Dit is het hoofdlont. Deze 2 cakes. Dan is hij hier doorgelond en hier doorgelond. Dus deze 2 cakes gaan zo samen. En dan heb je denk ik een heel snel flowerbedje. We gaan hem eens eventjes testen.